De grootste en de meest voorkomende gans in Nederland is de grauwe gans. Hij is herkenbaar aan zijn grijze veren, het witte achterlijf en de opvallende oranje snavel met oranje poten. De grauwe gans leeft na bij water en open moerasgebied. Ze vormen heel vaak grote groepen of kolonies. 40 jaar geleden was die grauwe gans vrijwel uit Nederland verdwenen. Maar door de komst van die IJsselmeerpolders was die helemaal weer terug. Hij is een echte herbivoor en eet voornamelijk gras, maar ook zaden, vruchten, knollen, rietscheuten en oogstresten. Aan de bovensnavel bevindt zich een zaagrand. Dat helpt hem bij het grazen. Die is hier goed te zien. Het is niet alleen een sociale vogel, ze zijn ook nog monogaam. Paartjes worden voor het leven gevormd. Een grauwe gans die kan wel zo'n 40 jaar oud worden. En in mei dan komen de meeste kuikens uit het ei. Ze leggen ongeveer 4 tot 8 eieren. Leven in grote groepen biedt veiligheid en schrikt ook vijanden af. De kuikens zijn na het verlaten van het nest direct zelfstandig. Behendig scharrelen ze een kostje bij elkaar. De ouders letten goed op zolang de kuikens klein zijn. De Nederlandse grauwe gans is geen trekvogel meer. In het najaar krijgen ze nog wel gezelschap uit het hoge noorden van Scandinavië en Siberië en brengen dan samen in Nederland de winter door.